Hi. Vanavond praat ik over Audrey en ik. Audrey, ze was mijn vriendin na haar school, Tori. Hi. Kijk, ja, ik ben geen Audrey. Audrey had grote borsten, platte bil. Mm-hmm. Ik ben die negerin met bil. Nu nog, toch? In ieder geval, ze zeiden steeds aan mijn hoofd van, ik moet patuan go TV, Ik dacht, Audrey, stop. Minode, wie is mijn geest van drop-out? Mina afdelekwa. Ja toch? Ik ben voorzichtig met mijn tanden. Mijn oma, ze had er 6. 3 boven, 3 beneden. Lafo, no? Ai. Godoro. In ieder geval, ik heb afspraak met haar gemaakt. Ik zeg van, oké, ga je brengen. Kom ik daar aan. Dus op de zaterdagochtend, Audrey is er niet. Nergens te vinden, zoek. Nu kom ik begrijpen van een buurjongens, Audrey. De ouders tenminste hebben een perceel geoccupeerd. Juka toch? Ik zeg, dat hoe dan? Ik zie er niet. Oké, okay, ik heb verder mijn leven geleden. Na 7 maanden stond ik bij de markt met mijn oma. Zo'n grote beeld. Billen de jamoro. Hier. 9 maanden lang. Wist ik aankomen. Audrey. Ik wil dat. Ze moet zien, Tommy. Audrey! Audrey, mami, mi shago te fifere no. Bigite. Ik zei, alate. Ik drop out zijn ik ba. Mijn tante, ze kwam uit Frans-Guyana. Vakantie, mina bagrijp, ze na vakantie. Zelfs verkoopt ze zoute vis daar. Maar ze lust zoute vis van hier. Ik ga met haar naar de winkel. Ik zeg van, ik mag niet zeggen, mina, tjimé, toch niet aan de kant staan. Oma! Oma komt niet. En vroeger was het hekwerk, Tori. Dan kan ik gewoon in de supermarkt gaan staan en zeggen van, ik pak wat ik wil. Oma! Ik bak dat goed niet aan de rap. Je gaat salvage, oma kom. Oma salvage, mi want salvage. Sana dat die, zo te fietsen. Salvage. Oma, je dan heeft salvage. Nou, mina sali sana dat die. Gulatlawiki. Selfish, Omo. You don't know what selfish is. Omo smell selfish. Goedenavond.